Harry zou dus graag zien dat al het gras zou worden gemaaid met een zeis. Maar dat is natuurlijk ondoenlijk. Waarom hij dat zo graag zou willen, dat vertelt Jan Kluskus. En hij is daarvoor de zeis al aan het slijpen. Toch Jan? Wetten heet dat, want dit noemen we een wetsteen. Die hoort eigenlijk mat te zijn en daarmee maak je de zeis scherp. Met zo'n zeis kan je eigenlijk heel mooi maaien. Je maait heel kort over de grond. Als je bijzondere planten ziet, dan kun je daar kun je omheen maaien. Je kan een mierenbult, want mierenbulten willen we graag, of mierenhopen willen we graag in onze velden. Daar kan je mooi omheen maaien. Het is mooi kort en zo af en toe maak je ook een stukje waar je de grond net aanraakt en daar kunnen dan weer nieuwe plantjes kiezen. Vrijwilligers werken heel graag met zeis, want daar kunnen ze heel precies werken. Ja. Ze hebben wat orchideetjes in hun terreinen staan of klokjes gentianen of zoiets. Kun je heel mooi omheen maaien en je laat die bloemetjes staan. Maar ook voor mierenhopen is dat eigenlijk ook van, die wil je eigenlijk houden, dus daar maai je omheen. Eigenlijk aai ik de gras, zeg maar, aai ik de zeis, aai ik over het grasveld. Op deze manier snijdt hij zeg maar heel goed. Ja. Als je heel goed gaat kijken, dan zie je dat het gras heel kort is afgesneden. Eigenlijk kun je het met een grote maaimachine zo kort niet afsnijden. Dit is weer een mooi zaaibed voor nieuwe kruiden. Ja. Sommige kruiden die groeien vanuit de vaste plant, zeg maar, en sommige die maken zaadjes en die beginnen gewoon elk jaar opnieuw. Het zijn de eenjarigen, die vinden in zo'n stukje weer een plek om te kiemen. Maar het is best arbeidsintensief toch? Ik snap ook wel dat er te weinig mensen zijn die dat voor heel Limburg kunnen doen, voor het Limburgs landschap, toch? Ja. Nee, maar dat is ook niet de bedoeling. Het werken met de zeis, dat doen we vooral met vrijwilligers. Vrijwilligers die hun stukje onderhouden waar vaak hele bijzondere planten op staan. Echt, zeg maar, dierbaar groen. En dat groen dat moet heel goed onderhouden worden. Dan kun je met de zeis prima uit de voeten. Je kan een mooi resultaat maken. Zelfs mooier als met een bosmaaier. Want ze krijgen eerst wel een soort van masterclass hoe dat moet, hè? Ja, we zijn nu zelfs met een groepje vrijwilligers bezig die elkaar weer leert zeizen. Dus we hebben een klein groepje vrijwilligers. We hebben gereedschap zodat die vrijwilligers andere mensen kunnen leren zeizen. En hoe vaak moeten ze dan aan de slag? Hoe vaak moet die gemaaid worden? Vrijwilligers die maaien vaak kleine stukjes eruit, waar bijvoorbeeld net te veel brandnetels staan en dan worden die gemaaid en dan komen daar weer andere kruiden die dan weer in het najaar bijvoorbeeld gaan bloeien. Ja. Dus in principe hoef je grasland maar 1 keer per jaar te maaien. Je mag ook eens een keer een jaartje overstaan. Eigenlijk afhankelijk van hoe het zich ontwikkelt. Ja, de zeis moet je net zoals de schaatsen dan aan het vet zetten? Bij mij gaat hij altijd gewoon zo in de schuur.